Oké. We zijn net aangekomen in Kuala Lumpur. En we zitten nu in ons appartementengebouw op de 35e verdieping. Ze hebben hier echt een superziek zwembad. Met echt het ziekste uitzicht op de stad, op de skyline. Het gaat nu net stormen, dus het is een bijzonder gezicht nu. Maar ja, ik kan me niet voorstellen hoe het uitzicht hier is met mooi weer. Of 's avonds als alles verlicht is. Maar daar gaan we ongetwijfeld ook nog wel filmpjes over maken. Maar eerst nog even wat filmpjes vanuit Ho Chi Minh City. Omdat we hebben niet echt veel gefilmd en veel rustig aangedaan. Dus we maken gewoon één lange video van alles wat we daar hebben meegemaakt. Dus daar gaan we eerst even naar kijken. En later meer beelden van dit geweldige uitzicht. Het is echt bizar. Hallo, het is 24 december vandaag, dus dat betekent dat het kerstavond is vanavond. En we dachten, misschien is het wel even leuk om jullie thuis te laten zien hoe kerst wordt gevierd in Vietnam en specifiek in Ho Chi Minh City waar we nu zijn. Dus dat gaan we vandaag even filmen. We hebben al een kerstboom gekocht voor ons thuis. In ons appartement. Kerstliedjes opgezet. Ja, dus thuis in ons appartement hebben we in ieder geval wel de kerstsfeer. En voor de rest gaan we jullie even laten zien hoe het leeft in deze stad. En wat we verder allemaal gaan doen. Dus dat gaan jullie nu zien. We staan hier voor ons appartementengebouw te wachten op ons busje, want we gaan vandaag naar naar de Kuchi-tunnels en de Mekong-delta. Dat is een tour van de hele dag. Het is nu 7:30 en we komen om 7:00 s'avonds weer terug, dus we zijn echt de hele dag op pad. Hij moet wel super interessant zijn, dus erg benieuwd.
Gaat dat? Anders wacht je even tot hij verder is. Gaat dat? Right here, sir. And again.